Maart 1945. In de Franse klei in de buurt van Lille sloven Zeeuwse jongens zich uit om hun conditie op peil te brengen. Ze hebben zich na het eind van de oorlog in Zeeland als vrijwilliger opgegeven in de hoop mee te kunnen helpen bij de bevrijding van de rest van het land. Tijdens de spaarzame vrije momenten zien we een aantal Zeeuwen een bezoek brengen aan het grote oorlogsmonument in het naburige Yper. Hier opgericht ter nagedachtenis aan de Eerste Wereldoorlog die in deze kontrijen hevig heeft gewoed. ...5 mei 1945. De training zit erop. Ze zijn officieel ingedeeld bij het 21e legerkorps. Op naar Nederland om het noorden te helpen bevrijden. Maar ze stranden bij Braschaat in de buurt van Antwerpen. Duitsland heeft zich overgegeven. Op het spatbord het Zeeuwse wapen. In Braschaat worden ze belast met het bewaken van een kamp met Duitse krijgsgevangenen. Er zitten er ongeveer 50.000 opgesloten. In uniform Leendert Smeltzer uit Vlissingen. Keurig in het gelid staan onze getrainde mannen opgesteld als er een aantal officieren wordt beëdigd. Smeltzer is met ingang van nu sergeant en belooft plechtig aan al zijn verplichtingen te zullen voldoen. Ter ere van zijn bevordering volgt er een parade. Op 27 mei 1945 worden de mannen verplaatst naar Zeeuws-Vlaanderen. Ze worden ondergebracht in Hulst, Terneuzen en Zaamslag. Beelden uit Hulst. Het is 30 mei. Prinses Juliana die brengt een bezoek aan Zeeuws-Vlaanderen. Onder deze begeleiders zitten er een paar van het Zeeuwse bataljon. Een Zeeuwse erewacht bij het stadhuis. Tijdens hun verblijf in Zeeuws-Vlaanderen worden de soldaten ingezet bij het ruimen van mijnen en hier worden de eerste dodelijke slachtoffers van het bataljon betreurd als er bij die werkzaamheden ongelukken gebeuren. Op het sportveld van Zaamslag worden er opnieuw een aantal mensen beëdigd. Kees Sinke uit Ierseke is een van de militairen die hier plechtige beloftes aflegt. Ze verkassen nogal wat in die tijd. Op 19 juni krijgt het bataljon de opdracht om zich naar Duitsland te begeven. Als overste van Oort de verrichtingen van zijn manschappen filmt, kunnen wij zien in wat voor omgeving de mannen zich verplaatsen. Alles herinnert aan de oorlog. Europa ligt in puin. In Duitsland zijn vele wegen bijna onbegaanbaar. Ze moeten daar allerlei plekken gaan bewaken, zoals opslagplaatsen waar geallieerden hun materieel hebben ondergebracht. Jaren nadien melden de leden van het bataljon hoe indrukwekkend de puinzooi op hun overkwam in het verslagen Duitsland. Het vinden van de juiste route is moeilijk. Die wordt in allerlei talen aangegeven. Auto's met concentratiekampslachtoffers op weg naar huis. Bij de verovering van Duitsland hebben de geallieerden gebruik gemaakt van zweefvliegtuigen, deze zogenaamde gliders. Als de Zeeuwen die onderweg tegenkomen, wordt er een stop gemaakt. Overste van Oort heeft zijn filmcamera even uitgeleend en laat zich vereeuwigen. In de bossen op de achtergrond hebben zich Russische militairen verstopt die niet meer terug willen naar hun vaderland. De achterste man is Van de Vrande, de legeraalmoezenier. Een deel van het bataljon is hier belast met het beschermen van de Duitse bevolking tegen terreur van de Russen uit de bossen. Op 10 juli zit hun taak in Duitsland erop en komen ze terug in Nederland. Daar krijgen ze opnieuw verschillende bewakingstaken. Rotterdam. Rechts komt luitenant Kees Sinke in beeld. Een deel van het bataljon wordt gelegerd in Overveen. In de bossen wordt er volop getraind met deze nieuwe vervoermiddelen. Het zijn carriers, die zijn aangeleverd door de Engelsen. In de nabijgelegen duinen wordt het echte veldwerk getraind. Links Jo Lucassen.
Het moet in die tijd zijn dat een deel van het bataljon de opdracht krijgt om in Duitsland foute Nederlanders te gaan ophalen. Aalmoezenier van de Vrande links tijdens een stop op weg naar Lübeck. Rechts Jan Bon uit Ierseke en naast hem Jo Appel uit Vlissingen. Op de plaats van bestemming, Lübeck in het noorden van Duitsland. De foute Nederlanders zijn tijdens en na de bevrijding door Russische troepen gevangen genomen. Het gaat om NSB'ers die tegen het eind van de oorlog naar Duitsland zijn gevlucht. En ook veel Nederlanders die dienst hebben genomen in het Duitse leger. Hier worden ze door de Russen overgedragen. In totaal gaat het om zo'n 1000 personen die per trein naar het Nederlandse kamp Vught zullen worden gebracht, onder strenge bewaking van getrainde Zeeuwen. Ze treffen er jongens van 14 jaar die hun heil hadden gezocht bij de Hitlerjugend. Op de achtergrond een toekijkende Adrie Flipsen uit Middelburg. Rechts Jo Appel, voor soldaten Maarten Donder vanwege zijn stevige toespraken. De foute Nederlanders op weg naar Vught, waar ze zullen moeten wachten op hun berichting. Dan volgt er een ingrijpende wending in het lot van de Zeeuwse soldaten. Als de Japanners in augustus 1945 de bezetting van Indonesië opgeven, hoort dit land nog altijd bij Nederland. Maar na de bezetting van de Jappen weerklinkt de roep om zelfstandigheid in deze kolonie. De Nederlandse regering zegt dat er snel orde op zaken moet worden gesteld en dat de situatie van voor de oorlog moet worden voortgezet. Daarom besluit Den Haag militairen naar dit gebied te sturen. En daarvoor komen de mannen van het Zeelandbataljon voor in aanmerking. Zij hebben ooit een contract ondertekend waarmee ze zich in dienst stelden van de Nederlandse regering, waar ook ter wereld. Op 22 september zijn ze naar Engeland vertrokken en komen terecht in Wokingham, ten zuiden van Londen. Hier worden ze voorbereid op hun taak in Indonesië. Ze krijgen veel conditietrainingen en schietoefeningen. Ze slapen in nissenhutten, zogenaamde Romney-loodsen. Met het oog op hun verblijf in de tropen moeten ze zich ook wapenen tegen allerlei ziekten. In optocht op weg naar de dokter. Ze worden geprikt en gekrast tegen allerlei mogelijke gezondheidskwalen. Links dokter Borst. Naast hem de toekijkende Laude Voogd uit Middelburg. EHBO'er, maar in het leger heet dat hospik. In zijn blootje een dappere de Vos uit Zeeuw-Vlaanderen. Nu kunnen onze jongens op missie. Zeeuwse jongens op missie naar het verre Indië.